Ja. Oh, was er een hint of zo? Ja. Ik hoor jou, maar... Hoe ben ik er doorgekomen? Hier? Ja, ik zit verkeerd, denk ik. Hier, denk ik. Een sleutel moeten hebben. Ja, nou. En nou. Dus één sleutel moeten we hebben. En alvast hier. Vast. Er ligt het lijkt net dat... Je moet een magneet hebben. Nee, het lijkt net dat sleuteltje aan. Ja, door hangt een sleutel. Ja. Wacht, ik heb een magneet bij. Ja, waar zit hij? Ja, dat is in die vakken. Is daar nog? Hoe ziet hij eruit? En zo'n zaklamp, die kan goed te breed zijn.
Dit is een duivelse cache, zo heet hij. Hij ligt vlak bij de camperplaats in Lottem. En, het lijkt inderdaad wel best wel duivels te zijn. Wij gaan verder met proberen. De sleuteltje. Daar zit de sleutel. Hier zijn jullie het zien. Hij zit in mijn stakje, maar... Ja, daar zit de sleutel. Die moeten we eruit zien te krijgen. Om dat slotje open te krijgen. Zou daar de cache al zijn of zou er nog een verrassing in een doosje zitten? Hé, lagrolletje. Nou, mooi. Geen lachen. Dan ga ik hem even loggen. Dan ben ik er even tussenuit. Tot zo. Ah, hij gaat niet dicht zeker zonder. Hij moet dicht gaan. Nou, zo, weer gelukt. Dan gaan we verder met de hike. We waren met een wandeltochtje bezig. Dus, Ja, die komen altijd met zo'n bussen, hè? we hebben twee geocaches gevonden. Gisteren eentje en vandaag. Vandaag eigenlijk twee. Eentje was er gesloopt door een stelletje van Dalen, denk ik. Maar die hebben we niet gefilmd. Dus, maar nou is het in ieder geval tijd voor een bakje koffie. En Brabantse worstenbroodjes. Yay! En een zilverpapier. Bakpannetje. Gaat perfect.